Het wandelevenement De Jeugdvierdaagse Malden heeft dit jaar gekozen voor grote veranderingen. Door het teruglopen van het aantal deelnemers ziet de organisatie zich genoodzaakt om veranderingen door te voeren. In een enquête werd duidelijk waarom minder deelnemers zich inschreven voor het evenement. De eerste wandeldag is verplaatst naar 13 juni. Ook is het startpunt aangepast. Dat wordt nu namelijk de kantine van Manege VCM. Hierdoor en doordat de oude route te gevaarlijk bevonden werd, loopt de route nu grotendeels door het bos. De langste afstand van 15 kilometer is compleet geschrapt. Ook wordt er niet meer overdag gewandeld, maar is het een avondvierdaagse geworden. De nieuwe voetgangersbrug bij het Zeumke heeft woensdagmiddag officieel een naam gekregen. Het Zeumplankje. Bij de onthulling waren kinderen van Struin aanwezig die mee hadden gedacht over de nieuwe naam. De naamgever mocht de onthulling doen en daarna liepen de kinderen achter wethouder Ben van Hees aan over de brug. Waarmee die officieel in gebruik genomen werd.